Goeiedag kijkers van Cultuur TV. We zijn bij u terug met het programma Open Mic, waarin we gesprek aangaan met diverse personen in de samenleving. Hè? Mensen die toch hun eigen mening hebben, hun sterke mening, en dat graag met u willen delen. Vandaag gaan we het gesprek aan met Meester Owen Venlo. Zoals u weet, meneer Venlo, die komt met name op voor de diaspora van Nederland. En meneer Venlo is bijvoorbeeld wetgevingsjurist geweest bij de staats- en bestuursrecht, oud-adviseur, consul-generaal, oud-kwartiermaker, Nationaal Slavernij-instituut NC. Dus we hebben te maken met een echte kenner en daarvoor gaan we hem even aan de tand voelen hoe het zit met het diasporabeleid. We gaan het hebben over, de 1 juli komt eraan, Kitty Kotti bijvoorbeeld. En hoe gaan we nu verder? Hoe zit het met de actuele situatie van Suriname? Meneer Venlo. Goeiedag. Welkom. Ja. Yes. Zoals, welke topic zullen we eerst aanvliegen? Maar diasporabeleid. Ja. Dat is toch wel een van uw key, hoe zal ik het noemen, toch wel belangrijke punten die u nu aan het hart gaat, om het maar zo te zeggen. Ja. Er is in feite een Suriname heeft een diasporabeleid dat niet eigenlijk overeenkomt met wat u graag zou willen zien. Wat is er mis aan het diasporabeleid die Suriname nu heeft? Nou, Suriname heeft nog steeds geen diasporabeleid. Oh, dat is het. Suriname doet af en toe een paar dingen voor de diaspora, maar het is geen beleid. En mijn grote probleem met Suriname is, in 1975, onafhankelijkheid, hebben wij, ik had er ook een beetje mee te maken, een diaspora-artikel, artikel 5, lid 2, toescheidingsovereenkomst. Dus hebben we in de toescheidingsovereenkomst artikel 5, lid 2 opgenomen. Het diaspora-artikel. En wat zegt artikel 5 lid 2 toescheidingsovereenkomst? Wij, de diaspora van Suriname, in Nederland in dit geval, hebben 2 rechten. 1. Altijd onbelemmerd toegang tot Suriname, dus geen visum. En 2, als we in Suriname zijn, gelijke behandeling als de Surinamers daar. Deze 2 rechten zijn de kernrechten die Suriname had moeten uitwerken. Dan had je diasporabeleid. Suriname heeft nooit dit artikel uitgewerkt. Diasporabeleid ontwikkeld. En je weet, Brada, beleid ontwikkel je als overheidsorgaan. Dus iets wat buiten de overheid staat, kan nooit overheidsbeleid maken. Een diaspora-instituut kan nooit diasporabeleid maken. Diasporabeleid is overheidsbeleid. En overheidsbeleid wordt gemaakt door een overheidsorgaan. Een minister of lager een directoraat. En dat is eigenlijk de kern van het probleem. Maar dan moet ik wel even, Brada, dan moet ik luisteraars, dan moet ik wel even iets zeggen erbij. Namelijk, in mijn werk hier in Nederland ben ik 25 jaar adviseur en coördinator minderhedenbeleid geweest. Dus behalve voor Surinamers werkte ik ook onder andere voor Marokkanen en Turken. Dus ik kon goed zien, direct, hoe die 3 regeringen omgingen. Surinaamse regering, Marokkaanse regering, Turkse regering. Hoe ze omgingen met hun diaspora. En nou komt de reden waarom ik zo vaak gehuild heb. Als ik meemaakte
ik heb een probleem met Marokkanen in Nederland. Ze vragen om hulp om het op te lossen. Ik maak contact met de Marokkaanse consul. Die man is direct bereid. Meneer Venlo, u kunt komen, komt u. Ja. Nou, het eind van het liedje is, de consul zegt, meneer Venlo, ik maak contact met de ambassadeur van Marokko in Den Haag. En een paar dagen later laat hij me weten, de ambassadeur van Marokko gaat dit probleem bespreken met de minister-president. Ja. Voordat je het weet, probleem los op. Mm. Turken, hetzelfde verhaal. Ja. Turken, autoriteiten helpen mee en probleem opgelost. Derde groep, Surinamers. Ja. Dus ik maak contact met de Surinaamse ambassade. Het eerste wat die mevrouw tegen me zegt, ja, hebben die mensen de Surinaamse nationaliteit? Ik zeg, nee, maar het zijn Surinamers, maar ze hebben de Nederlandse nationaliteit. Ja en no. Dan zegt ze, dan mogen we niets doen dan na toestemming van Paramaribo. En die toestemming komt nooit. Begrijp je? Ja, dus dan zit ik hier als ambtenaar, als juridisch adviseur, minderhedenbeleid, Haarlemmermeer, de gemeente, waar Schiphol binnenvalt. Dan zit ik hier, elke keer help ik Marokkanen via hun diplomatieke vertegenwoordiging om problemen op te lossen. Turken, via hun diplomatieke vestigingen, om hun problemen op te lossen. Problemen van Surinamers, minoman los op. Je komt niet eens bij die ambassadeur. Ja. En als je bij hem komt, dan zegt hij, ja, die mensen hebben de Nederlandse nationaliteit dus we moeten even kijken, dan weet ik genoeg. Dat you know. Zo hebben we eigenlijk vanaf het moment van de onafhankelijkheid gezien hoe Suriname kans op kans laat liggen om die Surinamers wereldwijd, wat die Marokkanen doen. Toevallig gisteravond, die Marokkanen hebben Nederland gewonnen. Ja. Ik weet hoe het komt. Ja. Marokkaanse regering zegt, Marokkanen, tweede, derde, vierde generatie, overal in de wereld, horen tot het Marokkaanse volk. Suriname is al 50 jaar aan het studeren. Of wij tot het Surinaamse volk horen. Maar Marokkanen hebben dus ook een dubbele paspoort, hè? Ja, dat kan. Een heleboel hebben het, ja. Moet je nagaan. Ik zat in de Partij van de Arbeid, heel actief, in het hoofdbestuur van de Partij van de Arbeid. Wat gebeurt er? Een Marokkaanse dame, Khadija Arib, heeft zich kandidaat gesteld voor voorzitter van de Tweede Kamer. Je kent het verhaal. Ze is het geworden. Ja. Ze is het geworden, een paar jaar. Ja. Als u weet, luisteraars, als u weet hoe de Marokkaanse regering, de Marokkaanse koning, gelobbyd heeft voor Khadija Arib. En ze is ook voorzitter van de Tweede Kamer geworden. Ja. Dan vraag ik me af. Als ik het gedaan had, kandidaat voorzitter Tweede Kamer. Suriname had me nooit geholpen. Zo zie je de kansen die Suriname laat liggen om een topland te worden met een topvolk van ruim 1 miljoen Surinamers all over the world. Ja. Doet Suriname niet. Suriname heeft een bevolking van ruim 1 miljoen mensen. En 500.000 laat Suriname buiten voetbaltermen buitenspel. Ja. Dan zeg ik,
Maar hoe kan dat? Alle problemen van Suriname had Suriname kunnen oplossen met diasporabeleid. Volksgezondheid. Als je weet hoeveel artsen, specialisten, verpleegkundigen in de Surinaamse diaspora zijn. Ja. Maar Suriname heeft geen diasporabeleid. Dus een verpleegkundige belt me op. Ze wilde graag naar Suriname gaan helpen. Maar ze heeft het niet gedaan. Ik zeg, waarom niet? Ze zegt, meneer Venlo. Dus ik vraag aan die ambtenaar. Gaan jullie me helpen met huisvesting als ik kom? Weet hij niet. Wat voor contract gaan jullie me geven? Weet hij niet. Ik zeg, meneer, maar dan ga ik niet komen. Wij zijn professionals in de diaspora. Als je wil dat wij Suriname komen helpen, dan zou je beleid moeten hebben om het voor ons aantrekkelijk te maken om je te komen helpen. En als dat vraagt extra faciliteiten, dan moet je die geven toch? Ja. Als die witte buitenlander, die vraagt ook allerlei faciliteiten. Die krijgt hij wel. Als ik zo kijk naar wat er vorige week, eigenlijk gisteren dus, is gebeurd met het voetbal. En ik vergelijk dat met de economie ook van Marokko. Dat is volgens mij ook in een hele stijgende lijn. Ja. Is dat ook een voorbode van hoe het beter zou kunnen gaan met Suriname? Hadden ze dus inderdaad een goed diasporabeleid gehad? Ja, absoluut. Absoluut. Want, kijk, het is maar net hoe je denkt, hè. Alles heeft twee kanten. Een negatieve en een positieve. En je moet altijd die positieve kant van alles oppakken en omarmen en er iets nieuws van maken waardoor alle twee omhoog gaan. Dan hoor ik mensen zeggen, vanaf 1950, toen was het moeilijk, toen zijn jullie weggegaan. Maar wat is het probleem? Wij zijn weggegaan, we hebben gestudeerd, we hebben ervaring opgedaan, we hebben een netwerk en we zijn bereid om jullie in Suriname te helpen. Over die bereidheid hoeven we niet te praten. Wij hebben de afgelopen 50 jaar miljarden naar Suriname gestuurd. Op 4 manieren. 1. Overmakingen, geldovermakingen. 2. Pakketten en dozen. 3. Diaspora toerisme. Zonder de diaspora bestond de Suriname Airways niet. En de 4e manier, diaspora overwinteraars. Miljarden guldens toen, dollars en nu euro's. Uit liefde. Gewoon uit pure liefde voor land en volk. Het enige wat wij vragen van Suriname, wat je met ons overeengekomen bent, artikel 5, lid 2, toescheidingsovereenkomst, om het uit te voeren. Je doet het niet. Ja. En dan denk ik, en dan komen ze bij mij vragen, en ik moet eerlijk zijn. Maar een ingenieur zegt tegen me, Owen, ik ga mijn contract met Suriname voor je sturen. En een contract van een Duitse ingenieur die ook in Suriname werkt. Die Duitse ingenieur heeft die Surinamer zijn contract laten zien en die Surinamer zei, hè? Dus jij hebt wel die faciliteiten gekregen, Minok is niks. dus ik heb het voorgelegd aan mijn mattie Henk Aron. Alle 2 contracten. Hij leest ze. Ik zeg, Henk, dit kan niet. Extra faciliteiten had je juist aan die Surinamer moeten geven. In plaats van aan die buitenlanden. Dus die Surinamer help je niet.
extra. Maar die Duitser wel. Waarop Aaron zegt, ja, maar die Suriname is landskind. Wat wil je me daarmee zeggen? Ja. Dus kortom, daarom heb ik heel vaak gezegd, op spreekbeurten ook, Suriname, land en volk van de gemiste kansen om met nationaal diasporabeleid een topland met een topvolk te worden. En daar hadden we afgelopen 50 jaar natuurlijk financieel niet erg veel ruimte. De komende 50 jaar, 25 jaar moet ik eigenlijk zeggen, komende 25 jaar, monetair, olie- en gasopbrengsten. En nou de vraag, waar zijn de beleidsplannen van de Surinaamse regering? Welk beleid ze gaan voeren de komende 25 jaar? Want we weten allemaal, luisteraars, Branna, Clifton, we weten allemaal, in 2050 mogen fossiele brandstoffen niet meer. Dus de extra inkomsten heb je uiterlijk tot 2050. En dan moet Suriname op eigen benen verder kunnen. Dat betekent dat je dus beleidsplannen moet maken en vastleggen met een lange termijn doel. Geen enkele politieke leider in Suriname geeft het lange termijn doel aan. Ik heb een advies voor de politieke leiders in Suriname. Mijn advies is eenvoudig. Lange termijn doel. Suriname in 2040, uiterlijk 2050, een topland met een topvolk. En de cijfers die Suriname in 2040, 2050 moet halen, kan je nu al invullen. Dan gaan we tussen nu en 2040, 2050 elk jaar een stap zetten in de richting van die cijfers die wij dan willen halen. Die hebben we opgeschreven al. Ja, dus Suriname Ik geef een voorbeeld. Wat? Suriname heeft 25 jaar voor deze plannen. Dus die moeten uitgeschreven worden en daar moet beleid voor gemaakt worden. Precies, ja. En u bent bereid daarbij... Wat? Wat zeg je? Ja, bent u bereid daarbij ook te helpen? Want ik heb ook gelezen wat u zei van wat zijn de stappen die de Surinaamse regering nu voor beleid moet voeren, ook diasporabeleid, om Suriname een topland te maken. Ja. Kunt u daar enkele voorbeelden van geven? Ja hoor. Kijk, neem werkloosheid. Een topland heeft een werkloosheid van ongeveer 5%. Dan ben je een topland. Oké. Suriname heeft nu een werkloosheid van rond de 20%. Wil je over 25 jaar uitkomen op die 5%, dan zal je iedere regeringsperiode van 5 jaar 5% moeten zakken met de werkloosheid. Wil je op die 5% komen? Dus nu is het 20%, dan moet je gaan zakken over 5 jaar, 2030, moet je op 15% komen. 2035 moet je op 10% komen. 2040 moet je op 40% komen. Dus in percentages van 20 naar 15, van 15 naar 10, van 10 naar 5%. Een topland heeft een werkloosheid van tussen de 2, 3, 4, maximaal 5%. Dat betekent dat je dus een minister die werkgelegenheid moet doen, als we nu op 20% zitten, dan moet je elk jaar 1% minder werkloosheid hebben
om over 5 jaar 5% minder werkloosheid te hebben. Dus van 20 naar 15. Ja. Dus daar hoef je niet te wachten, want je kan zo zien of ieder jaar de werkloosheid Suriname 1% zakt. En als het niet lukt, het eerste jaar, en het tweede jaar ook niet, dan moet je die minister naar huis sturen, want dan gaat die minister die doelen topland nooit kunnen bereiken. En dat geldt eigenlijk voor alles. En één belangrijk ding, Brother Clift en luisteraars. Vroeger hoorde ik altijd money no de. Money econo vanaf 2028. Waar zijn je plannen, je beleidsplannen in alle sectoren om het doel topland in 2040, 2050, om die doelen te halen? Cijfermatige doelen. We kunnen geweldige verhalen vertellen. Als je naar de cijfers kijkt, dan pas weet je hoe het echt zit. Suriname heeft in alle sectoren 500.000 Surinamers in het buitenland, geconcentreerd Nederland, Verenigde Staten. Zelfs gepensioneerde mensen, like me, dat zeggen, als Suriname serieus diasporabeleid heeft, dan willen wij ook gepensioneerden natuurlijk graag helpen. Dat zegt een specialist ook tegen me. Dat zegt de verpleegkundige ook tegen mij. Dat zegt een lasser, zegt dat ook tegen mij. Natuurlijk wil ik op mijn oude dag, als ik nog kan, helpen Suriname. Suriname heeft geen diasporabeleid. Dus Suriname heeft niets te bieden aan die diaspora Suriname. Want toen zeiden ze wel eens tegen me, Owen, maar je moet gewoon komen toch? En dan zeg ik, ja broer, gewoon komen doen avonturiers. Ik ben geen avonturier. Ja, want als ik gewoon kom, 2-3 maanden later, wanneer een nieuwe regering komt, sta ik op straat. je hebt geen contract, je bent gewoon gekomen. Dus kortom, dan kijk ik naar de Surinaamse politici. Dan kijk ik naar de Mangotek Cubaanse artsen. Suriname heeft in zijn diaspora genoeg artsen. Je maakt wel beleid om die Cubaanse arts te laten komen. Je maakt geen beleid om je eigen Surinamang arts te laten komen. Dan ben je toch, dan hoef je niet gestudeerd te hebben om te weten, anokan. Spiritueel ook anokan. Dan ga je het niet redden. Dus kortom, wij zijn, met wij bedoel ik de politieke leiders in Suriname, hebben het Surinaamse volk een mentaliteit bijgebracht, elkaar niets gunnen. Kijk hoeveel miljarden wij naar Suriname sturen al 50 jaar. Het enige wat we vragen is, wat we afgesproken hebben, maak diasporabeleid om het voor ons aantrekkelijk te maken om te komen naar Suriname of op een andere manier Suriname te helpen. Doe je niet. Dan haal je verpleegkundigen uit de Filipijnen. We hebben genoeg verpleegkundigen in de diaspora. En ook verpleegkundigen zeggen tegen mij, meneer Venlo. Die meneer zegt tegen mij, hij weet niet hoe dit weet hij niet, ga je me helpen? Ga je me helpen periodiek dat ik even naar Nederland kan op vakantie, van mijn familie woont in Nederland? Weet hij niet. Ga je me helpen met de kinderen op school? Weet hij niet. Dus kortom, omdat er geen beleid is. Als er beleid is,
is het vastgelegd in beleidsplannen. Op het internet kan je dan zo dat beleidsplan lezen en kijken, oké, die faciliteiten krijg ik als ik naar Suriname ga. Ook al is het maar een jaar of 2 jaar of een half jaar, maakt niet uit. Maar alles staat vast. En dan krijg je een contract. En als je dat tekent, beide partijen weten, dit zijn mijn rechten en plichten. Dus naar Suriname, dit zijn jouw rechten en plichten. Doet Suriname niet. En dat is het grote probleem van Suriname. En nu er geld komt, en vroeger zeiden ze ook, ja, money no day, en voetballers gaan we niet kunnen betalen, maar dat verhaal kan straks niet meer. Waar zijn je plannen als je extra geld krijgt, opbrengst, olie, om eerlijk te verdelen? En nu kom ik op een geweldig belangrijk punt, Bradacliften luisteraars. Een samenleving gaat alleen een topsamenleving kunnen zijn als er sprake is van eerlijk alles delen. De opbrengsten van de bodemrijkdommen eerlijk delen. Want die bodemrijkdommen is eigendom van de Surinaamse bevolking. Dus de opbrengsten van die olierijkdommen moeten eerlijk ten goede komen aan de Surinaamse bevolking. Dat is toch logisch? Hebben we niet gedaan met bauxiet. Hebben we niet gedaan met hout. Doen we niet met goud. Niets wat de bodem van Suriname oplevert, hebben we eerlijk verdeeld. Nou komen olie en gas opbrengsten. Ga je dat eerlijk verdelen? Dat ga je alleen eerlijk verdelen als je 2 sporen opgaat. Het eerste spoor is, daar komen we een link met 1 juli. Nationaal Surinaams herstelbeleid. Wat fout is gegaan in het verleden, kan je dankzij de extra olie- en gasinkomsten corrigeren en zorgen dat de achtergestelde groepen alsnog een eerlijk deel krijgen waar ze recht op hebben van de opbrengsten van het land. Dus eerste spoor. Eerlijk delen, herstelbeleid. En het tweede spoor, eerlijk delen, huidig en toekomstig beleid. Dus, ik bedoel, ik vertel iets wat zo logisch is als wat. En ik merk van niemand, hoor ik, niet van de president en niet van fractieleiders. Ik hoor niet van niemand dat ze eerlijk delen, corrigeren wat er de afgelopen jaren niet eerlijk verdeeld is. Ook maar in Suriname rond, dan kan je het zo zien. Ja? Ja. Welk plan ga je doen om het herstelbeleid, want dan kijken we naar die Hollanders en die andere 8 Europese landen met een slavernijverleden. We hebben 9 Europese landen met een slavernijverleden. Tegen allemaal zeggen we, wat we tegen Nederland zeggen, die komma van Rutte, jullie zullen herstelbeleid moeten voeren. In sommige gevallen ook herstelbetalingen. Maar om het totaal te nemen, herstelbeleid. Dat zeg je tegen die Europese regering. Maar je moet ook tegen je eigen regering zeggen. Jullie moeten herstelbeleid voeren. Want de afgelopen 60, 70 jaar hebben jullie de opbrengsten van bauxiet en nou die andere opbrengsten niet eerlijk ten goede laten komen aan de bevolking. Ja. Mag ik u een vraag daarover stellen? Ja.
Ja, Stel nou dat iedereen zegt, ja, 2028, daar Monier Kong, Bogo Bogo ja, Monier Kong, er komt heel veel ja. geld. Dan moet je plannen hebben eerst. Moet je plannen hebben. En Ja. heeft de Nederlandse regering niet bij voorbaat al eigenlijk een behoorlijk deel van die opbrengsten geconsumeerd? In die zin van dat er al heel veel leningen zijn gedaan, die terugbetaald Ja, moeten worden, ja, rentebetalingen. ja, Iedere regering doet zogenaamd een herschikking van de, ja. van de Klopt. leningen. Ja, klopt. Ja, Dus klopt. en het lijkt alsof er in 2028 alles goed gaat komen, maar zoveel geld Nee, is het ook weer niet. Ook niet in het nee. begin. Het komt niet in één keer, het gaat ook in de Ja, loop van de precies. jaren. Ja, precies. Dus mijn vraag is van, ja, er zal wel wat genoeg overblijven, maar om Ja, het eerlijk te gaan verdelen tussen alle mensen, daar heb ik zo mijn twijfels over. ja, ja. En die twijfels kan je alleen weghalen als je beleidsplannen schrijft die je samen met de groepen in je land gaat schrijven. Ja. 1. Werkgeversorganisaties, werknemersorganisaties, bewonersorganisaties, culturele, maatschappelijke organisaties, je diaspora. Als je beleid maakt met als doel herstelbeleid, wat fout gegaan is in het verleden in Suriname, en beleid van nu tot de toekomst, met de verschillende groepen in je land, dan heeft zo'n beleid, zo'n beleidsplan draagvlak. Dan voer je dat uit en dan zal je zien dat je ook aan het bedrijfsleven, ook aan Nederland, maar ook aan andere landen, eerlijk ook kan laten verdienen wat ons gas en olie betreft. Maar de Surinaamse regering die begint al fout, wat ik dus nooit begrepen heb. Die meneer Jagesar of zo, hoe die meneer heet van Staatsolie, die zei, toen vroeg een parlementariër, maar welk contract hebben jullie met die oliemaatschappij gesloten? Ja, het is geheim. Hoe wil je parlementaire controleur zijn? Parlementariër, je moet de regering controleren. En de regering elke keer komt zeggen, oliecontracten is geheim. Terwijl we in Suriname, net als in Nederland, ook een, zeg maar, geheime commissie hebben. In Suriname heet het comité-generaal. Waar je dus geheime dingen kan vertellen aan, in dit geval, die parlementaire commissie-generaal. Comité-generaal heet het in Suriname. Dus kortom, alles moet je kunnen controleren als parlement. En als je accepteert dat je dus niet alles mag weten, dan ga je toch nooit goed kunnen controleren of het goed gaat. Dus kortom, Suriname werkt zichzelf in een situatie, geen plannen, geen controle. Dan werk je jezelf in een situatie als gevolg waarvan olie- en gasopbrengsten een vloek gaat worden in Suriname in plaats van een zegen. Het kan een zegen worden. Dan moet je plannen hebben, vastleggen, beleidsplannen, herstelbeleid, huidig en toekomstig beleid, alles in plannen. Goed gecontroleerd door het parlement elk jaar. En als je dat niet doet, dan weet iedereen, if controle no de, gaat alles fout. Het is logisch, ook in Nederland. If controle no de, gaat alles fout. En dus ik begrijp niet, mevrouw Simons, de president, ook kinky als systeem.
Nou heb ik nooit begrepen wat ze bedoelden, want dan vraag ik, maar soort systeem je ook kindje dan, president? Dan komt er geen antwoord. Dus we moeten transparant bezig zijn. Meest belangrijke is, wat is je lange termijn doel? Mijn advies, topland, topvolk 2040, uiterlijk 2050. Topvolk van ruim 1 miljoen Surinamers in binnen- en buitenland. Net als de Marokkanen doen. Ik bedoel, als je dat weet en opschrijft, cijfers, welke cijfers in 2040, 2050, gaan we ieder jaar stappen doen in de richting van die cijfers die we moeten halen 2040, 2050. En als een minister die cijfers niet kan halen, stapje voor stapje, dan moet je andere ministers zetten, toch? Ja. We moeten die cijfers halen. Je hebt ze opgeschreven. Als je de lange termijn doelen opschrijft, cijfers, dan weten we welke korte termijn en middellange termijn doelen we moeten halen. En niet van maar, nee, we moeten die doelen halen. En geen enkele politieke leider in Suriname is bereid cijfermatige lange termijn doelen te formuleren die we moeten halen. Dus dan kan je alle kanten opgaan, toch? Clifton. Dan kan je alle kanten opgaan. Als het niet is vastgelegd, nee. Dan kan cijfermatig. Op dit moment er zijn vorige week besprekingen geweest in Den Haag over de begrotingsbehandelingen. Hè? De ministers gaan plannen kenbaar maken en die vragen dan geld. Hè? Hoeveel geld hebben ze nodig voor hun plannen? Wat ik gemerkt heb is dat ik sprak ook met de heer Stuttgart daarover. Hij gaf ook aan, die plannen, er zijn niet echt plannen. Men zit met luchtballonnetjes op te laten van we kunnen dit doen of ik ga dat doen. Maar concreet is er niks vastgelegd. Nee. Dus zo ga je er niet komen. Zo ga je er niet komen. Nee. Want kijk, daarom vraag ik van iedereen cijfermatige doelen. Verhalen heb ik niets aan. Ik wil weten, peye gonanga akondere op de langere termijn, wanneer er geen olie meer is. Dat betekent dat je dus mij aan moet geven, het Surinaamse volk aangeven, wij willen in 2040 die cijfers realiseren. Import, export. Betalingsbalans dus, inflatie, werkgelegenheid, onderwijs. Je kan cijfers aangeven die we in 2040 moeten halen. Allemaal. Alle sectoren voor alle ministeries. En dan gaan we tussen nu en 2040 ieder jaar een stapje doen in de richting van die topcijfers. En die topcijfers kan je zelf invullen. Nu. Maar als je ze ingevuld hebt, dan gaan we wel ervoor zorgen dat we over 20, 25 jaar die cijfers hebben gerealiseerd. Linksom, rechtsom, dan heb je je vastgelegd op een lange termijn doel. Dan weet je voor de korte en de middellange termijn welke cijfers je moet halen. Ik heb niets aan verhalen. Iedereen vertelt een geweldig verhaal. Ondertussen zakt het land weg. Ik vraag aan president Santokhi. Hoeveel procent van alle werkgelegenheid, gas en olie moeten door Surinamers worden vervuld? Hoeveel procent? 80, 90, 95? Hij zegt het niet. Dus ik zeg tegen hem, ik ben teleurgesteld, want een heleboel buitenlanders zitten te wachten. Ja? En als je dat niet vastlegt in een plan,
kan ik je nu al zeggen dat de olie- en gasgelden, werkgelegenheid, 80%, 90% buitenlanders worden. En Surinamers de laagste baantjes gaan krijgen, schoonmaken. En dat gaat gebeuren. Je hebt je niet vastgelegd op hoeveel Surinamers op alle niveaus, laag, midden, hoger niveau. 80, 85%, zeg ik, 90% Surinamers. Dat doet Santokhi, zegt, die doet dat niet. Dan weet ik genoeg. En toen heb ik een beetje gemeen van mij. Toen heb ik tegen hem gezegd, wat hier in Amsterdam, dan weet ik al, het volgende boek van Anton de Kom gaat heten Wij, slaven van Indiërs en Chinezen in Suriname. Hij vond het niet leuk. Als je geen plannen hebt, is het de uitkomst altijd in de hele wereld het recht van de sterkste. En dan verliezen wij, vooral de Afro's, verliezen het altijd. En dat maakt me verdrietig, beklisten en beluisteraars. Dat krijg je als je geen plannen hebt gemaakt van tevoren met de bevolking, met de werkgevers, met de werknemers. Plannen, cijfers. En dan houden we jou aan die plannen en die cijfers. Heb je geen plannen en cijfers, dan is het free for all. En dan winnen de rijkste mensen worden nog rijker. De arme mensen worden nog armer. De kloof tussen arm en rijk wordt heel groot. En dan gaat olie en gas een vloek zijn voor Suriname. En ik heb wel eens zo gezegd, ik kan die afgelopen 50 jaar kan ik redelijk overzien, hè, Cliff. Dus, en Suriname heeft 3 doodzondes, spiritueel, moreel en spirituele doodzondes gepleegd. De afgelopen 50 jaar. Als die niet hersteld worden, gecorrigeerd worden, gaat Suriname het niet redden. Ik noem ze op. Geen nationaal standbeeld voor de man die ons onafhankelijk heeft gemaakt, Henk Aron. Dus door de onafhankelijkheid van Aron moest het standbeeld van die witte vrouw, koningin Wilhelmina, dat standbeeld van koningin Wilhelmina stond precies voor het paleis op het onafhankelijkheidsplein. Dat rondje is er nog. In afgelopen januari heb ik het bekeken. Je haalt het standbeeld van die witte vrouw, koningin Wilhelmina, weg. En je voelt niet de morele plicht, ook spiritueel, om het standbeeld van je eigen blakkamang die je onafhankelijk heeft gemaakt, daar te zetten. Pal voor het paleis. Dat doe je niet. En ik moet je eerlijk zeggen, luisteraarsschriften, ik heb dit ook aan Venetiaan gezegd. Hij wilde niet luisteren in 2007. De jongste broer van Henk Aron belt mij op. Owen, hier de potman standbeeld Gimi Branda. Ik zeg nee, Robbie Aron heet hij. Hij zegt, daar ergens aan de zijkant van Palmentuin. Ik zeg, wat? Dus die koloniale Palmentuin, ga jij daar een standbeeld van Aron zetten? Je bent niet goed bij je hoofd. Dus
is die pigot, access die pigot. Dus toen heb ik tegen ze gezegd, NBS, luister, laten we niet verder discussiëren. Ja? 2007 was het, hè? Zet maar neer een Aron-standbeeld, NPS-standbeeld. We moeten even een onderscheid maken, hè? NPS-standbeeld, maar ik praat over een nationaal standbeeld. NPS-standbeeld is daar geplaatst nu, zijkant de Palmentuin. Palmentuin is een begraafplaats van gouverneursvrouwen. Daarachter bij Bakapassi, daar zijn een paar graven. Dan zet je daar een NPS-standbeeld. En dan denk je dat de spirits van Aaron, en ook een heleboel andere spirits, jou niet voor gaan straffen. Dus ik zeg tegen Hesdy Pigot in 2007, laten we niet verder discussiëren. Wakti, verkiezing 2010. Je gaat zien wat er met de NPS gaat gebeuren. 2010 NPS bijna weggevaagd. 3 zetels. Ik heb jullie gewaarschuwd. Ik heb gelobbyd voor de huidige vicepresident Gregory Rusland. Ik heb tegen Gregory gezegd, broer, als jij niet zorgt voor een nationaal standbeeld voor Aaron, paal voor het paleis, en als jij geen diasporabeleid gaat ontwikkelen, ga jij het niet redden. Hij lukumi. Hij reageert niet. Hij schrijft allerlei dingen op. Dus kortom, eerste doodzonde, moreel-spiritueel. Geen nationaal standbeeld voor Henk Aaron. En dan hebben ze het in Suriname nog erger gemaakt. Want Sarindu, iedereen kan het zien, wel een standbeeld van Lachman op Aarons onafhankelijkheidsplein. En Lachman was tegen de onafhankelijkheid. Zoals je weet, Cliff. Je vraagt om de wraak van de spirits. Eerste moreel-spirituele doodzonde. De tweede moreel-spirituele doodzonde, geen diasporabeleid. We hebben het net over gehad. Wij sturen miljarden uit liefde al 50 jaar naar Suriname. Uit liefde. Wat krijgen we terug van Suriname? De afspraak met Suriname over ons, diaspora-artikel, toescheidingsovereenkomst, artikel 5.2, voer je niet uit. Dat is zo ondankbaar en zo spiritueel. Je eigen mensen, die miljarden naar je sturen. Heb je een overeenkomst met ons gesloten? Toescheidingsovereenkomst, artikel 5.2. En je voert het niet uit. En Venetiaan gaat dan weer de fout in. Het is mijn mattie hoor, geweest en nog steeds natuurlijk. Maar Venetiaan heeft vreselijke dingen gedaan voor Suriname hoor. Goeie dingen. Maar hij heeft een paar foute dingen gedaan. Dus als iedereen die me vraagt, als je Venetiaan een cijfer zou moeten geven, welk cijfer zou je hem geven? Dan zou ik hem een 8 geven. Maar hij krijgt geen 9 of een 10 van me. Omdat hij een paar dingen heeft gedaan die zo slecht zijn. Ik noem dat diaspora-beleid. Venetiaan heeft geprobeerd om dat diaspora-artikel in de toescheidingsovereenkomst te schrappen. Dus wij worden gebeld door mensen uit de Tweede Kamer. Ik ben snel naar de Tweede Kamer toegegaan en ik heb het verhaal gehoord. En aan mij werd gevraagd, wat vind je ervan, president Venetiaan wil dat diaspora-artikel schrappen? Toen heb ik gezegd, als president Venetiaan dat diaspora-artikel wil schrappen, dan komt hij eerst over dat voornemen met ons, de diaspora, praten. Dus absoluut onaanvaardbaar.
Dus de Tweede Kamer heeft het voorstel van Venetiaan schrappen artikel 5 lid 2 afgewezen. Ik geef je aan de fouten van Finnen, Matti Finnen. Je gaat het betalen spiritueel. En dan kan je met je heren of weet ik veel wat komen. Spirits doen niet aan politiek. Ja? Het goede wordt altijd beloond. Het foute wordt altijd bestraft. Nou komt er een derde ding. Laatste doodzonde van Suriname. Waardoor Suriname, als het niet hersteld wordt, Suriname gaat niet redden. En die derde doodzonde. Het Inter-Amerikaans Mensenrechtenhof ernstig veroordeeld. Omdat Suriname de grondenrechten van de inheemsen en de tribale Afro's niet had geregeld. 2007. We zijn nu bijna 20 jaar later. Nog steeds niet geregeld. Finnen dood. Santokki dood. Finnen was in 2007 president. Santokki was in 2007 minister van Justitie. Deze beide matties van me hebben niet gedaan wat ze hadden moeten doen. Ook spiritueel, maar ook moreel. Je doet het niet. En vervolgens sta je raar te kijken, heb ik ook tegen Santokki gezegd, dat de inheemsen in opstand komen en dan laat je 2 van die inheemsen doodschieten. Dit ga jij betalen. Ik wist natuurlijk niet hoe en wanneer. Toen ik ineens het bericht kreeg, was de eerste reactie Santokki overleden. Ja. Basuku, Bafini, Bachari. Ik heb ze alle 2, Venetiaan en Santokki, gezegd. Als je geen standbeeld van Aaron, geen nationale regeling grondenrechten, geen diasporabeleid, 3 morele verplichtingen, spirituele verplichtingen. Als je het niet doet, ga je het niet redden. Dus kortom, Brada Cliff, luisteraars, mijn verzoek aan Suriname, de politieke leiders, ga deze 3 dingen, grondenrechten, inheemse en tribale, nationaal diasporabeleid, nationaal standbeeld Henk Aaron, op Aarons onafhankelijkheidspunt. Als je dat niet doet, gaat Suriname de ene ramp na de andere ramp krijgen. En ik heb een paar keer ook gezegd van kijk, karma is onverbiddelijk. Spiritualiteit kan je niet manipuleren. Suriname heeft 3 doodzondes, spiritueel, moreel, gepleegd. Als die niet hersteld worden, ziet de toekomst van Suriname er somber uit. En nu we toch in de actualiteit, ik moet je zeggen, ik heb een traantje gelaten ook, Clifton, de aardbeving in Venezuela. We weten allemaal, Cliff, ook Nederland, als je ergens olie en gas uit de grond haalt, uit de bodem, dat je het risico loopt op aardbevingen. Kijk naar Groningen hier in Nederland. Tangano zitten ze nog met schade, die huizen zijn gescheurd. Ik moet er niet aan denken. Als er maar een lichte aardbeving in Suriname komt. Afobakadam scheurt. Wijnenbosbrug stort in. En dan ook weer beleid. Wat is het beleid van Suriname? Rampenbeleid. Hoe ga je mensen evacueren als ineens die Afobakadam scheurt? Door een trilling. Het is al naar Venezuela. Niet zo ver van Suriname.
Venezuela haalt olie en dingen al jaren uit de grond. Guyana haalt olie en jaren uit de grond. Suriname komt er nu bij, olie uit de grond. Je maakt die aarde instabiel. En als er ergens een scheur is, dan gaat de korst van die aarde gaat over elkaar schuiven. En dan krijg je aardbeving. Dus kortom, dan vraag je, dit zijn maar dingen die je vanuit je hoofd kan beredeneren. Maar ik vraag aandacht voor het spirituele, vooral. Wij zeggen altijd, Cliff, dat moet je weten, luisteraars, u zegt het ook vaak. Onze overleden dierbaren zijn altijd met en bij ons. Moet je je voorstellen, dus Henk Aaron is ook altijd met en bij ons. En hij ziet wat ze doen met zijn resultaten. Ik heb wel eens aan mensen gevraagd, ga kijken in de wereld welke politicus zijn land op zo'n manier onafhankelijk gemaakt heeft als Aaron heeft gedaan. Zonder mensenrechten schendingen en gevechten. Overleg, gigantisch bedrag van in Nederland, 3,5 miljard guldens waren het toen. Kortom, een voortreffelijke manier heeft Aaron Suriname onafhankelijk gemaakt. En wat doe jij met zijn nagedachtenis, zijn standbeeld? Je hebt niet eens een nationaal standbeeld. Het standbeeld wat we in Suriname nu hebben, is een NPS-standbeeld. Ik heb begrepen van Hesten Piegort, op NPS-grond. Maar ja, het is de zijkanten van Palmentuin. En Palmentuin is een koloniale palmentuin. Dat weet iedereen. Daar heb je NPS-standbeeld van Aaron. Ik denk dat Aaron zich omdraait in zijn graf. En dan heb jij een probleem. Vanaf dat jaar, 2007, is dat standbeeld, NPS-standbeeld geplaatst. Heeft de NPS alle verkiezingen verloren. Tot en met zelfs de verkiezingen in 2025 heeft de NPS minder stemmen gehaald dan bij de verkiezingen ervoor. Nog Rusland, nog andere prominente NPS'ers schijnen dat niet te willen zien. Niet te willen zien, struisvogelpolitiek. Maar dan ga je de prijs betalen. En ja, goed, en dat is de NPS aan het betalen. Mevrouw Simons heeft de NPS in de regering gevraagd. Terwijl de NPS niet de tweede partij qua stemmen in Suriname is. De tweede partij qua stemmen is ABOP. Dus kortom, ja, ik begrijp niet, Christen, luisteraars, ik begrijp niet hoe de politici in Suriname zulke grote fouten kunnen maken en denken dat ze daarmee het land en het volk een dienst hebben bewezen. En als het zo blijft, heeft Suriname geen goede toekomst. Daarom mijn beroep, Cliff, daarom mijn beroep op de politici in Suriname. Herstel die 3 ernstige spiritueel doodzondes. Herstel het nationaal standbeeld Aaron, nationaal diasporabeleid, het regelen van de grondenrechten van de inheemse, oorspronkelijke bewoners van Suriname. Hè? Inheemse, Ino regelt niks. Dan moet, maar Cliff, maar Jereno. Dus dan moet je horen hoe wij praten over die witte mensen in Zuid-Afrika. Weet je, jongen, nog kan toch, look dat de man doen, dan gaan de blakke man drapen. Originele bevolking van Zuid-Afrika. En wat doe jij met de originele bevolking van Suriname? Hetzelfde. Ja. Je regelt hun grondrechten niet. En als ze protesteren, schiet je 2 jongeren dood.
Ja. De foto's die ik gezien heb, hadden ze nog zelfs geboeid. Waren ze nog geboeid. Ja. Ja, Nou, die rechtszaak die loopt nog volgens mij, om die die loopt nog. politieagenten. Ja, Ja, die loopt nog. ja. Maar goed, Die loopt nog. Dus om dit, om te, om dit af te ronden, dit diasporabeleid. ja. Dan gaan we naar jullie. Hebben je nog tijd voor 1 juli? Hebben we nog tijd voor jullie? Jawel. Alleen wilde ik de afronding heb ik wel een vraag voor u. Ja, het is misschien een lastige vraag, maar zou het zo kunnen zijn dat het beleid is van al die regeringen om de diaspora eigenlijk een beetje buiten schot te houden? Dus eigenlijk geen beleid te voeren voor de diaspora. Zou dat ook een mogelijkheid zijn? Want kijk, net wat u zei, ze brengen natuurlijk toerisme, heel veel geld wordt er overgemaakt, pakketten, noem maar op. Al die miljarden die komen er gratis binnen. Ze hoeven er niks voor te doen eigenlijk. Dus de regering kan zoiets hebben van, weet je wat, we laten het zoals het is. Het doet ons geen pijn, het levert ons juist iets op. Dus ons beleid is, Libasani, laat het zoals het is. Ja. Het is een beetje ver gezocht, maar... Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Want kijk, om te beginnen, alles wat je zegt, moet je staven. Moet je onderbouwen, moet je motiveren. Als jij zegt of denkt, oh, nee, maar moeilijk, jongen, diaspora, jongen, Liba Sanso. Ja, dat kan, oké. Waar is, daarom noemde ik net Aaron. In Aaron zijn tijd, Suriname, top 3 economieën van Zuid-Amerika. Waar staat nu Suriname nu? Hebben ze ook gemeten, 2023. Een van de armste landen van Zuid-Amerika. Dus we zijn de afgelopen 50 jaar van een subtopland naar een van de armste landen gezakt. Zonder diaspora. Dan zeg ik, je moet toch evalueren en dan moet je toch gaan corrigeren. Maar niemand praat erover evalueren en corrigeren. En dan ga je dezelfde fouten de afgelopen 50 jaar, ga je weer maken. En dan is Suriname verloren. Dus ja, als je naar de cijfers kijkt, is dat kom niet met verhalen. Ik wil cijfers van toen, onder Aaron, de cijfers nu. Zelfde cijfers nu. En dan zie je dat rapportcijfer, zeg ik maar, dat kennen we iedereen van school, rapportcijfer. Bijna alle cijfers van Suriname nu zijn onvoldoende. Dus je thans doen, bijna alle cijfers onvoldoende. Dus, ja toch, Cliff? Maar we lachen erom, maar het is triest. Ja. Dus dan moet je horen, we praten over een land met 600.000 personen. Totaal, hè? Want als je me vraagt, hoe groot is de beroepsbevolking van Suriname? Ik denk dat dat 200.000 misschien is. Het is dus niets. Je hebt een diaspora van 500.000 mensen. Zeker 200.000, 300.000 ouderen. Het enige wat je moet doen is die bevolking, die diaspora, rekenen tot jouw volk en beleid voor ze maken. En dat beleid maak je met hun. Ouderenbeleid maak je met oudere organisaties. Jongerenbeleid maak je met jongere organisaties. Diasporabeleid maak je met diaspora-organisaties. Dus niets van de Kontaigunu of ze gaan dat zeggen of nee, we gaan het beleid samen maken. Dus ik begrijp nog steeds niet, de dag van vandaag, ik begrijp nog steeds niet dat Suriname 500.000 Surinamers in het buitenland niet heeft omarmd, met hun beleid heeft gemaakt om Suriname een topland te maken. Afgelopen 50 jaar. Daar hebben we nog 25 jaar te gaan met olie en gas. Dan ga je toch plannen maken met je diaspora samen. En diasporabeleid is eigenlijk, Clifton, luisteraars, diasporabeleid is eigenlijk een bijzonder soort investeringsbeleid. In het buitenland heb je ook een heleboel investeerders.
Maar we hebben één groep die zonder investeringsbeleid is de diaspora, je eigen mensen. Ja. Je hebt faciliteiten voor die andere witte mensen uit allerlei landen. Faciliteiten extra. En je bent niet bereid ook extra faciliteiten te creëren voor je eigen Surinamers in het buitenland. Ja. En dan zeggen wij, ja, jullie zoeken het maar uit. Weet je, en dat doet zoveel pijn. Ja. En daarom hoop ik echt dat Santokhi, ik heb het hem gevraagd, als u president in 2020, met Santokhi in Amsterdam, als u president wordt, komt er dan een aparte minister diasporabeleid? Alukumi? Hij zegt, nee, maar er komt wel een directoraat diasporabeleid, directoraat onder buitenlandse zaken. Ik heb niet meer moeilijk gedaan bij die bijeenkomst. Ik heb gezegd, oké. Ja? Second best, geen minister, maar een directoraat. Hij is president geworden. Hij heeft het niet gedaan. Ik heb hier in Nederland op Radio 1, luisteren miljoenen mensen naar, heb ik Santokhi verdedigd, 2020. Want hij gaat een directoraat diasporabeleid maken, dat wil zeggen, hij gaat diasporabeleid ontwikkelen. Hij heeft het niet gedaan, omdat meneer Ramdin, toen minister Buitenlandse Zaken, Albert Ramdin, dat niet wilde. En ik heb Santokhi geappt, jij bent de president, jij hebt het ons beloofd. En als Ramdin dat niet wil, dan moet je Ramdin de opdracht geven daartoe. Dan reageert hij niet op mijn app. Dat was nadat ik dus op de ambassade bijeenkomst had bijgewoond van Ramdin. En ik Ramdin vroeg, de president heeft ons beloofd een directoraat diasporabeleid onder buitenlandse zaken. Hij heeft niet gereageerd, Ramdin, op die ambassade. Dus toen ik thuis kwam 's avonds, heb ik direct Santokhi geappt. Ramdin heeft het ons niet beloofd, jij hebt het ons beloofd. En toen heeft de eerste reactie van... Nou, de eerste reactie heeft gereageerd step by step. Ja. Dus oké. Een jaar later heb ik hem gezegd, ik geloof je niet meer. En we hebben gezien, dus het is er niet gekomen. Dus kortom, jouw vraag over diaspora. Ik vraag me af, waarom evalueren jullie niet, Surinaamse politici, afgelopen 50 jaar? Dan ga je niet anders kunnen concluderen dan dat we die Surinamers in het buitenland hard nodig hebben als je ambitie hebt een topland met een topvolk willen worden. In 2040, 2050. Dat is het verhaal. Ja. Dus alsnog diasporabeleid ontwikkelen. Nou goed, hopelijk hebben ze gekeken naar dit stuk en kunnen ze er lessen uit trekken. We zouden het nog even over hebben over natuurlijk morgen is het 1 juli, Kitty Kotti. Ja. Wat gaat u doen op 1 juli? Wat gaat u morgen doen? Nou, ik mag me niet meer te druk maken. Ik heb wat hartritmeproblemen. Ik ben onder behandeling van de cardioloog. En hij heeft gezegd, liever rust. Omdat we nog steeds niet uitgevonden hebben waarom ik een hartslag heb van 180. Zo. Je hartslag moet zijn tussen 60 en 100. En ik heb nou al de hele tijd veel te hoge hartslag en medicatie, pilletjes. Dus hij zei tegen mij, hou het voorlopig rustig. Ga niet te veel politieke dingen doen en zo. Ja, is goed. Boem. Dus ik ben thuis. Hier in Hoofddorp is er ook een herdenking. 1 juli bij een monument wat we hebben. Misschien als ik me redelijk voel, dat ik even naar naartoe loop. Maar ik ben Brother Clifton luisteraars. Ik was een paar dagen geleden zo teleurgesteld in een aantal ontwikkelingen. Bijna micree. Wat is gebeurd?
Je kan je herinneren, Santokki was president en heeft vanaf het begin gezegd, hij praat niet over slavernijverleden, maar hij praat over koloniaal verleden. Dus alles bij elkaar. Ik heb altijd gezegd, ook hier in Nederland, slavernijverleden is een uniek, negatief, uniek ding. Die wij moeten oppakken om dat te herstellen. De achterstelling van Afro's en de inheemsen door die hele slavernijtoestand. Santokki wil alleen praten over alles bij elkaar. Dus contractarbeiders wil hij meenemen in slavernijtoestanden. Wij hebben hier in Nederland duidelijk gemaakt aan de Tweede Kamer. Premier Rutte toen. Als jij excuses aanbiedt voor het koloniaal verleden, zoals Santokki wilde, ga jij een probleem hebben met ons hier in Nederland. Ik was zo blij dat hij excuses heeft aangeboden. Niet voor het koloniaal verleden, maar voor het slavernijverleden. En wat merk ik? Santokki, de rol van Armand Sunder weet ik niet hoor. Ik bedoel, het is ook mijn mattie, maar ik weet het niet. Santokki heeft de CARICOM met Ramdien samen kunnen bewerken. De CARICOM praat nou ook over koloniaal verleden. En dat ding is in Nederland aangekomen. En in Nederland is er een bijeenkomst uitgeschreven. Vanmorgen dacht ik. Waarin dus herdenking en viering koloniaal verleden. Dan zeg ik. Ja. De eerste pogingen heb ik bijna alle mensen in Amsterdamse gemeenteraad. Dat was vorig jaar of 2 jaar geleden. Gebeld. Wij accepteren niet dat slavernijverleden op één hoop gegooid wordt met koloniaal verleden. Onvergelijkbare dingen. En nou proberen groepen toch die 2 dingen bij elkaar te gooien. En dan zeg ik, onaanvaardbaar voor ons, Afro's. In onze gevechten, bijvoorbeeld afschaffen Zwarte Piet, heeft geen enkele andere organisatie ons geholpen. We hebben het zelf bereikt. En nou er excuses en herstelbetalingen aankomen, willen allerlei groepen ook meedoen. Mooi niet toch? Mooi niet, hè? Dus je hebt ons nooit gesteund. En nu kom je ineens aanzetten. Herdenking en excuses. Koloniaal verleden. En daar komt nog bij, luisteraars, Cliff, waar het nu om gaat, is de achterstelling van de mensen, nakomelingen, inheemsen, tribale Afro's. Over de hele wereld hebben gekleurde mensen een achterstand en inheemsen in Zuid-Amerika een achterstand. Herstel betekent, die achterstand moet hersteld worden. We moeten weer op het normale niveau komen van werkloosheid en onderwijs als de andere groepen. Voor de groepen Indiërs, Hindoestanen, Chinezen, geldt geen enkele achterstelling als je de cijfers bekijkt. Sommigen zitten nog behoorlijk hoog in de boom. Sommigen zijn zelfs miljonair geworden. Dus kortom, we moeten onze zaak bewaken. Natuurlijk moet je op een ander moment stilstaan bij de wreedheden in de koloniale tijd. Contractarbeiders en zo. Natuurlijk. Maar niet gecombineerd met slavernij. Ja. En dus heb ik tegen een paar mensen gezegd, ik kom nu niet vanwege mijn hartproblemen, maar
ik ga elk medium aangrijpen om die twee dingen uit elkaar te houden. En, maar voor de rest, in juli, we maken stappen, steeds meer stappen. We hebben die excuses gehad. Rutte heeft gezegd, geen punt, maar een komma. Na excuses komt herstel. Herstelbeleid. Het zijn 9 Europese landen met een slavernijverleden. En die 9 Europese landen, die moeten zorgen dat dat herstelbeleid en de herstelbetalingen plaats gaan vinden. Na overleg met CARICOM. Ja. En de rest van de wereld, ook de internationale organisaties, hebben gezegd dat ze ook gaan meedoen. En het is goed, maar het is helder om aan te geven, we hebben het over inheemsen en Afro's. Niet over andere groepen. Als het gaat over herstel, herstel, slavernij. Dus kortom, ik hoop dat wij dat nog kunnen herstellen. Dus kijk maar televisie morgen. Ik hoop niet dat ze op televisie gaan zeggen herdenking en viering koloniaal verleden. Nee. Nee, dat gaan we niet slavernij verdelen. Dus zo zie je, kijk, en tenslotte, Cliff, luisteraars, kijkers, als Suriname diasporabeleid had gehad, zouden deze fouten nooit zo zijn ontstaan. Dus kortom, ook om die reden is nationaal diasporabeleid voor Suriname absoluut nodig. Eminent belang, zou ik willen zeggen. Ja, absoluut. Absoluut. Echt. Dit gaan wij Afro's nooit weggeven. Dat je onze voorouders, hun ding, dus ons ding, Blakamansani, daar ga je het op één hoop gooien met contractarbeiders. Die waren tot niets verplicht. Nee, die hebben een contract getekend. Toch? Ja, die werden ook betaald volgens mij, toch? Of niet? Ja, precies. Die werden betaald. In Suriname, ik weet niet hoe andere landen. In Suriname, als je uit India kwam, Hindustanen, contractarbeiders, en je bleef in Suriname, dan kreeg je gratis een stukje grond. Ik bedoel, terwijl je nieuw komt in Suriname. Onze voorouders al 300 jaar langer in Suriname hebben gewerkt. Gratis. Tot slaafgemaakte. Zeker. Dus kortom, dit moeten we niet toestaan. Maar goed, we zullen zien morgen. Nee, hartstikke goed. Nou, we hebben eigenlijk 2 onderwerpen behandeld. Het is wel een beetje uit de hand gelopen, zou ik willen zeggen. Uit de tijd gelopen. Het is alleen maar goed. Hopelijk hebben de mensen er wat aan. En ik wil u bedanken voor dit moment. Oké, graag gedaan. Brassa voor jullie en brassa voor de luisteraars en kijkers. Oké, Cliff. Bye bye. Bye bye. Ciao. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort. Letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn spoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisatie. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar +31 68 55 23 789. Ik herhaal +31 68 55 23 789.